De caravan, hij is er in alle soorten en maten. We kennen de sleurhut, de beetje roene of de hoekige vorm. Op de caravana binnen ze alle jaar te zien, want Nederlanders binnen echte kampeerders. En ik de caravanbezitter giet mooi zijn tijd mee, zo leren we. We zien wel dat er steeds meer bedrijven inspelen op het glamping, oftewel het glamorous camping. Er wordt steeds meer luxe gevraagd. Dus wij zien natuurlijk ook dat terug in de modellen. Aha, de glampeerder. Die wil luxe en mooi. Nou, dat kan. Maar dan moet je wel geld meenemen en net een beetje ik. Voor dit exemplaar Big Leaks. Een soort van space caravan. We hebben echt met deze wagen out of the box gedacht. Hij heeft de buitenkant, de aerodynamica van een auto. Hij heeft de indeling van een boot. En hij heeft de uitrusting van een camper, maar het is een caravan. Het zou mij te groot zijn. Wij kamperen met z'n tweeën. En dat zou me te onhandig zijn. Het ding is meer dan 7 meter, dus dat gaat hem niet worden. Heel bijzonder ontwerp en wat ik vooral zo leuk vind is dit stukje. Dat je denkt van nou, ik kan gewoon op het terrasje zitten. Dus verder de achterkant hebben we nog niet bekeken. Of wat eigenlijk de voorkant is. Maar ik vind hem heel bijzonder. Bijzonder, en dat is hij. Maar voor de wat lietsere beurs is er ook nog te heljen. Van tenten aan de fjouwkanten of roene caravan. En zelfs in voor de hoen. Of je moet er net claustrofobisch wezen.